Yo, Nintendo fans! We zijn op een Animal Crossing Island, genaamd New Hyrule. En je ziet het hier al, een mooie vlag van het logo van Zelda. En ik moet je zeggen, ik zie nu hier al allemaal patroontjes op de grond, waardoor ik me echt in The Legend of Zelda A Link to the Past waan. Ik heb mijn groene outfit trouwens aangetrokken. Ik heb nog niet het blaadje wat ik voor mijn gezicht kan doen, helaas. Kijk dit patroontje, jongen. De Triforce uit Zelda. Mooie fontein erbij, hartjes die we hier zo op kunnen pakken. Ja hoor. Volgens mij is heel de vloer hier gewoon gemaakt uit The Legend of Zelda A Link to the Past. Dit is heel cool, man. I love it. En deze hekjes, die passen er natuurlijk ook perfect bij. Laten we gewoon eens even gaan kijken wat er nog meer allemaal op dit mooie eiland is. Ik voel nu al dat dit heel vet gaat worden. Kijk, hier zien we een standbeeld die inderdaad perfect past in het Zelda thema. We zien hier een mooie outfit. Kunnen we deze outfit aandoen? Oh, dat zou echt cool zijn. Ja, kijk, we kunnen deze outfit dragen, jongens. Dus even kijken wat erbij past. Ja, kijk, dit woudkostuum is heel nice. En we pakken de ocarina in de hand. Woe, kijk ons even Link zijn, jongen. Heel cool. Trouwens, deze outfit is ook mooi, man. What? Ik hoop dat ik ergens die outfits kan krijgen op dit eiland. Dat gaan we zo even uitzoeken. We gaan eerst eens eventjes hier naar rechts om te kijken wat hier allemaal is. Oh, die paddenstoelen, die wil ik ook op mijn eiland. Dit is super vet. We lopen nu in het bos van Zelda. Ja, dit voelt goed. Dit voelt goed. Maar die vloer, man. Die vloer is zo nice. Waar gaan we naartoe als we hier naartoe lopen? Kijk ook die stenen hier op de grond. Kijk dan. Eentje met een Triforce, eentje met een grotere logo. En deze stenen die je normaal op kan tillen in The Legend of Zelda. Super vet. Kijk, nog meer. Wow. Een steen van Majora's Mask. Een steen van de Fairy uit Zelda. Van het Master Sword. En een kwart hartje. Oh, wacht. Zou die misschien hier ergens ook een schep hebben? Dan kunnen we gewoon hier gaan graven. Oh, ik moet hier even op mijn ocarina spelen. Ja, dit is mooi. Dit is mooi. Dit is prachtig. Kijk dan. Al die patronen op de grond. Die vind ik echt super indrukwekkend, man. Rodeo is ook van de partij. What up, man? Hier weer een ander muziekje. Hey, kijk. Hier kistjes. We pakken weer een hartje. Super cool, man. Oh, ik ben echt nu al fan van dit eiland, hè. Dit is echt cool. Hey, kijk. Ja. Hij heeft hier ook zo'n ding dat je de kleding kan bestellen. Oh, dat gaan we straks nog even doen. Vet, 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 vet. Oké, als we hier naar beneden gaan, waar komen we dan uit? We komen bij de potjes. Ja, die potjes die lijken echt wel regelrecht uit Zelda te komen. Deze passen echt zo goed bij een Zelda-thema. Hé, hey, we hebben nog een hartje gevonden. Hier staan twee wachters. Hey yo, what up, Scoot? Alles goed, man. Deze muziek past zo goed bij Zelda. Ik dacht echt even dat ik naar Zelda-muziek aan het luisteren was. Wat is dit voor muziek, man? Huh? Dit lijkt echt op Zelda-muziek. Dit is cool. Dit is wel een van de tofste eilanden, man. We hebben natuurlijk dat Pokémon-eiland gevonden. Dat was echt heel vet. Maar qua Zelda is deze echt zo nice. Oké, we gaan verder. Ik heb ook het gevoel dat dit eiland gewoon echt super groot is of zo. Ik weet niet hoe het komt. We kunnen hier in ieder geval het strand op. Kan je ook huisjes op het strand zetten? Dat wist ik niet eens, man. Ik wist niet dat dat kon. Kijk hoeveel huisjes die hier heeft neergezet. Zijn halve dorp woont op het strand. Oké, we lopen nu aan de rand van het eiland. Wow. Wie is dit ook weer? Ik herken hem wel, maar ik kan even niet thuisbrengen. Ravio, nee, dat is niet zijn echte naam. Hij zegt You've met a terrible fate. Super vet, dat is uit Majora's Mask volgens mij. Oh, echt een geweldig eiland. Oké, we kunnen hier terug. En net kwamen we hier vandaan en toen gingen we naar beneden. Nu gaan we hier naar boven. En dan volgen we gewoon een pad. En als we hier rechtdoor lopen, dan komen we hier uit bij een klein begraafplaatsje. Oh, kijk! Heel nice gedaan. Dit is de plek waar Link het Master Sword uit de steen trekt in A Link to the Past. Heel cool. Ja, en als hij dat dan gedaan hebt, dan komen er zo allemaal konijntjes en andere beestjes zo het beeld in rennen. Ik heb zelden A Link to the Past uitgespeeld op mijn Twitch-kanaal. En dat duurde 8,5 uur. We hadden toen een 12 uur stream, omdat ik jarig was. En ik vond het leuk om toen een game uit mijn kindertijd te spelen. En toen hebben we dus The Legend of Zelda A Link to the Past uitgespeeld. Dat was echt super cool. Eens even kijken waar we terechtkomen als we dit deel van het bos doorlopen. Want hij heeft wel echt heel veel gebruik gemaakt van bomen. Het is echt super dicht begroeid. En dat is natuurlijk ook best wel een ding in de Zelda games. Dus die hebben vaak hele grote bossen natuurlijk. Dus dat is ook wel nice gedaan op dit eiland. Dus even kijken hoor. We kunnen hier langs lopen. Kunnen we dan, ja, kijk hier. Kunnen we hier naar boven. En komen we dan uit bij zijn eigen huis? Is dit zijn huis of is dit een verborgen huis? Kijk, die paddenstoelen ook weer. Die zijn echt fantastisch. Ik ga eens even hier binnen kijken. Ik ben heel benieuwd wie hier woont. Oh, nice. Dit is het Dolhof, volgens mij uit Twilight Princess. En ze willen natuurlijk het gevoel geven dat Skull Kid hier ergens rondloopt. Ook met deze muziek weer. De muziek die ze hebben gekozen, die past echt perfect
bij The Legend of Zelda. Echt niet normaal. Ja, love it. We gaan even de andere kamers kijken hoor. Maar dit is echt heel cool gedaan. Even kijken wat hierboven is. Ja, nog een kamertje in het bos. We zijn dus verdwaald. Dit is wel richting de tempel. Dus het lijkt wel alsof we de goede kant op gaan in het doolhof. Vet. Oh, dit is de watertempel. Ja, kijk, hier is de deur naar de watertempel. Dit is vet gedaan, zeg. Deze ijspoort die is eigenlijk nog niet verkrijgbaar. Dus hiervoor moet je volgens mij in de winter hebben gespeeld. Maar het is heel vet hoe hij hier deze poort heeft gemaakt, man. Super cool idee. Ik vind het zo knap dat mensen zo'n thema-eiland kunnen maken. Echt super vet. Nou ben ik natuurlijk ontzettend benieuwd naar de kelder. Kelder is meestal heel dark. Hier valt het mee. Hier is de kelder heel licht. Oh, en we zien hier de maan. De maan komt naar beneden in Majora's Mask. En we hebben nog maar heel weinig tijd om de game uit te spelen. We zien hier ook inderdaad de klok. Want in Majora's Mask, daar draait het heel erg om tijd. Je hebt volgens mij 3 dagen de tijd. Ja, in-game tijd is dat natuurlijk niet echte tijd. En die klok die loopt dus de hele tijd terug. Dus vandaar dat ze ook een klok hier hebben neergezet. Om je tijd in de gaten te houden. En die klok die torent uit boven de rest van de map. Ja, heel vet gedaan. Tof idee wel. Oké, wat hebben ze op de zolder dan? Oh, nog een ingang naar een tempel. Naar de ijstempel. Leuk detail. Daar ook in de hoek die kikker. Heel vet. Oh, dit is zo vet. Oh, dat winterthema wordt heel cool, man. Kijk wat je allemaal kan krijgen in de winter dan. Dit is zo cool. Ik wil dat ook allemaal hebben, man. Alright, we gaan hier naar boven. En dan kunnen we denk ik weer hier achter langs om verder te gaan. Ik ben zo benieuwd of hij nog meer huizen heeft ingericht. Wow, gouden panzer. Hoor die muziek ook, jongen. Dit klinkt als een boss battle die we hier moeten doen. Moeten we hier tegen Ganon vechten? Kom dan, kom dan. Ik pak je. Ik ocarina je de moeder. Wat? Kijk deze patronen. Dit komt uit de allereerste Zelda game. Dit is zo cool. Dit is de oudere priester. En die zegt tegen je, it's dangerous to go alone. En dan krijg je je eerste item. Wow. Eens even kijken of we daar straks kunnen komen nog. Wow! En hier ook de boss battle met Ganon. Hoe vet is dit, jongen? Zoveel detail op dit eiland. Niet normaal. Oh, kijk. Dit is het einde van het Zelda-spoor. Dit is het einde van het pad. We moeten helemaal teruglopen nu. Nou, dan gaan we helemaal terug. Oké, we zijn weer op het plein. Oké, we gingen dus hier net naar rechts. Nu gaan we naar links. Oh, en dan komen we bij het kerkhof. En op dat kerkhof kon je natuurlijk de grafstenen schuiven. En dan zat daar onder één van die graven zat een geheime gang naar beneden. We kunnen er niet op. Hij heeft het helemaal afgesloten. Maar het is wel echt heel mooi gemaakt. Hier rechts hebben we een gouden schep. Jawel. En hier links hebben we denk ik het kasteel. Kijk al deze watervallen. Zo awesome, jongen. Hoe vet is dit allemaal gemaakt, man. Kijk het kasteel. Aan beide kanten gaat het kasteel voor je open. En kan je er ook in? Ja hoor. En hier zijn nog meer kamers, denk ik. Oké, we gaan kijken wat dit huis voor ons in petto heeft, jongens. Let's go. Ja, hier mag je dus een puzzel gaan oplossen. Want hierachter staat een schat. Maar daar kan je niet bij komen. Ik vind het echt cool hoe hij overal van die bamboespeakers heeft gebruikt. Om overal zeg maar een andere muziekje te geven. Ik vind dat echt heel cool. Dat geeft echt een bepaalde sfeer aan elke ruimte. Is echt nice gedaan. En ik weet niet hoe hij aan al die muziekjes komt. Maar die muziekjes zijn ook episch. Oh ja, kijk. Dit is echt een puzzel dungeon. Hè? Hier mag je de puzzel gaan oplossen. En uiteindelijk moet je dus de schat zien te vinden. Zou de kamer aan de linkerkant dan ook zo zijn? Oeh, hier hebben we een item wat we nodig hebben. Oké, laten we boven kijken. Ja, het lijkt er echt op alsof dit gewoon een dungeon is met allemaal puzzels. Dit lijkt me een gat waar je in kan vallen, dus ik weet niet of ik daar overheen wil lopen. Nee, dat is geen echt gat waar je in kan vallen, maar dat is natuurlijk het idee van deze dungeon. En wat hebben we dan nog beneden? Een zwembad. Lekker man. Dit is natuurlijk een bron van de feeën. Hier kan je al je hartjes terugkrijgen. Want dan komt er een vee uit de bron en die vult je hartjes weer aan. Dan moeten we even de ocarine spelen, jongens. En dan komt de vee. Ah, jammer. Dit is niet het goede melodietje. Helaas. We gaan naar buiten. Let's go. En we gaan weer verder kijken in het kasteel. Verder aan de linkerkant hebben we nog een huisje. Kijk dit patroontje trouwens voor die ramen. Dat klopt ook gewoon precies met Zelda. Die hadden ook van die glas in lood ramen. Wow. Zo ontzettend vet. En hier is gewoon nog een huis, hè. Eens even kijken. Oké, we kunnen kiezen uit de 3 kwaden. Want ik heb het gevoel dat dit een heel duistere tempel is. Dit is het plekje van de Zoras. Hier chillen de Zora's. Die zitten lekker te chillen. Hier in bed. Hoppakee. Wel rusten links. Slaat lekker. De Zora's zijn natuurlijk de waterwezens in Zelda. Dus die zullen zich hier perfect thuis voelen. Zou er dan ook een woestijnkamer zijn voor de Gerudo's en een vuurkamer voor de Gordons? We zijn nu terechtgekomen in het woud. En het woud wordt bewaakt door 2 honden. Oh, wacht. Ik zie hier op de grond van die symbolen. Dat is volgens mij ook uit The Legend of Zelda Link to the Past. Dan kan je met je zwaardje zo omhoog wijzen. En dan komt er een donderstraal. En dan doe je een speciale kracht waarbij je bijvoorbeeld een deur kan openen. Dat is dit symbooltje volgens mij.
Cool. Oké, wat is in de rechterkamer? Ja, zie je wel. Ik wist het. Dit is de kamer van de Gorons. Zo vet ook trouwens dat er gewoon hier zo'n poppetje staat. Ik hou ervan als mensen dit doen. Kijk dan, zelfs de zijkant klopt. En de achterkant ook. Hij heeft zelfs een Triforce tatoeage. Dit kennen jullie uit Breath of the Wild, jongens. Dat dit terras, dit leeft natuurlijk boven bij de vulkaan. Trouwens wel cool met deze vloer. Als je hier loopt, luister maar, dan hoor je gewoon steen. En als je dan lava instapt, dat is niet goed natuurlijk. En dat hoor je ook. Hoor je? Cool. Dat wist ik geen eens van die vloer. Heel cool. Oké. We gaan naar boven. Oké, hier staat de grote meester. Dit is natuurlijk de koning. En de koning staat voor zijn troon. En voor de koning moeten we Zelda gaan zoeken. Weet u misschien waar Zelda naartoe is meegenomen vandaag? Naar het oosten, naar het westen, naar het noorden? Waar moeten we naartoe, meneer? Nee, u weet het niet. Nou, dan ga ik zelf wel even zoeken. Misschien is ze gewoon in de kelder. Uit welke game is dit, joh? Met die portals. In welke game moet je van die medaillonnen verzamelen? Dit ziet er in ieder geval uit als de gevangenis. Dit ziet er niet best uit. Ik wil hier weg, jongens. Ik wil hier weg. Oké, we zijn weer buiten, jongens. Wat een vet kasteel. Dit is zo cool gemaakt weer. Ik kan hier aan deze kant niet uit. Dus ik moet via een andere kant eruit. Je kan alleen maar via de achterkant in het kasteel en... Check die watervallen. Het klopt gewoon allemaal. Yo man, wat zeg jij dan? Dit is Skull Kid. Haha, the moon looks lonely. Heel nice. Skull Kid. Ja, dit is gewoon letterlijk Skull Kid. Ah, dat truitje man. Dat wil ik ook hebben. Dat truitje is cool. Dat is het Skull Kid truitje. Ik ben jaloers. Ik moet die even allemaal op gaan zoeken. In de winkel van de Able Sisters. Oké, eens even kijken. We gaan nu voor het kasteel langs. Ja man. Ja, dit is zo cool. Het Triforce logo en het glas in lood van de ramen van het kasteel. We hebben hier een fontein, een kampvuur, het museum waar je in kan. Dit is echt een heel cool museum entrance ook trouwens. Holy moly. Dit is zo cool gedaan, man. Het is gewoon een heel deel gebouwd voor zijn museum. Daar hou ik van, want ik vind ook dat het museum best wel wat aandacht verdient. En dit is echt heel nice. Deze lampen zijn ook vet. Awesome. Oké, we gaan het kasteel verlaten. En dan gaan we naar de linkerkant van het eiland. Dus even kijken waar we terechtkomen als we dit geheime paadje volgen. Ha, dit is Lon Lon Ranch waar je de koeienmelk kan kopen. Super vet. Of is dit toch Epona? Is dit Epona hier in de wei? Yo, Epona! Hallo! Gaan we samen op pad? Ja, dat gaat niet echt, hè. Jullie kunnen niet echt bewegen. Dat is jammer. Oh, deze muziek. Kan je ook custom muziek maken of zo? Dit is toch precies die muziek van die ranch, of niet? Hoe krijgen mensen dat? Dit zijn toch geen KK Slider liedjes, of wel? Luister dan. Holy moly, wat vet. Oh, kijk, hier staan nog meer paarden op stal. Super cool. Dan gaan we eens even kijken wat hier beneden allemaal is. Want ik zie nog meer huisjes, jongens. Hoeveel huisjes heeft deze guy? Wat is dit nou weer voor een huisje? Oh, is dit de winkel? Of is dit het waarzeggersgedeelte? Ja, hier kan je toekomst laten voorspellen, jongens. Hier zit de waarzegger van Zelda. Ja, leuk gedaan weer. Oh, en hier zitten de gold diggers, jongens. Hier moet je naartoe. Dit is de bank. Hier moet je even je geld vandaan halen. Ik ben jaloers op die schatkist die je krijgt van Gullivar. Van de kapitein. Versie van Gulliver. Ik heb hem nog steeds niet. Ik vind hem echt zo leuk. Ik wil het. Wat is dit dan? Waarom ligt hier zo'n vis? Oké, deze kamer herken ik niet, jongens. Als je deze wel herkent, laat het even weten hieronder in de reacties. Ah, in de linkerkamer heb je de plek waar we kunnen gaan schieten. Normaal doe je dat volgens mij met pijl en boog. Ah, misschien ook wel met een katapult. Kijk, we mogen op Ganon gaan schieten hier zo. En die andere twee, dat zijn natuurlijk spookjes die er dan zo voor langs gaan. Dus die ervoor zorgen dat je mist. Super nice, man. Holy crap. Ook al die custom patterns die zijn gebruikt. Hier weer eentje voor Ganon. Zoveel kamers. Zoveel huisjes. Ah. We zijn in de hemel, jongens. Maar dat wil ik nog even niet, want dat betekent dat we dood zijn. Potverdikkie. Of was dat Skyward Sword, jongens? Oké, dit ziet eruit als een portal naar de final boss of zo. Als je al deze dingen activeert, dat je dan hierop moet staan en dan... Word je meegenomen naar een andere dimensie waar de eindbaas is of zo. Het ziet er een beetje heksachtig uit dit, jongens. Ik voel me hier niet chill. Ik voel een beetje kriebels over mijn rug. Wat hebben we aan de rechterkant? Dat volgens mij zag ik het al. Kijk, hier hebben we de bommenwinkel. Hier kunnen we bommen kopen, jongens. Hoe heeft hij dit nou weer gemaakt? Wat is dit? Dit zijn allemaal hoeden gewoon. Zo creatief. Dit is gewoon een hoed met daarop het patroon van een bom. Zodat het net lijkt alsof hier gewoon bommen liggen. Heel vet gedaan weer. We gaan weer in het volgende huisje. Ieder huisje heeft ook gewoon 6 kamers, joh. Mag ik dit Nook ticket? Ik wil deze Nook ticket. Ik mag hem niet pakken. Man. Hoe kan je zo creatief zijn? Hoe kan je zoveel Zelda dingen laten zien? Kijk, hier kunnen we weer een beetje melk kopen. Lekker, man. Dit is de melkbar. We gaan even lekker zitten. Ober, mag ik een halfvolle melk zonder jus erin? Alsjeblieft. Die combinatie vind ik niet lekker. Gadverdamme, jongen. Melk met jus de rans. Oké, laten we kijken waar we nu naartoe kunnen. Dit is een puzzeltje. Hier moeten we over al de gaten springen. Go. Een soort van doolhofie. En dan komen we hier achteruit. Kijk, dan kunnen we even hier naartoe. Dan zijn we door het doolhof heen gesprongen.
En waar komen we dan uit? Kijk, bij een hartje. Ja hoor. Alleen dat hartje kunnen we niet pakken. Maar oké, maakt niet uit. Ik ben benieuwd of hij ook op dit strand nog bepaalde dingen heeft gedaan. Oh, dit is maar een heel klein strand. Nee, dit is een leeg strand. Ik wil nog even naar linksboven. Want daar hadden we ook nog super toffe dingen. Daarvoor moeten we denk ik deze kant op. Hier naartoe, hier naar boven. Kijk, ja, dit is ook cool gedaan. Dit herinner ik me ook altijd van Zelda games. Dan moet je hier in het midden graven of je moet hier in het midden iets doen. En dan komt daar een schat uit. Weet je wat? Laten we gewoon even deze sterretjesfontein even aansteken. Hoppakee. Oh, kijk eens hoe gezellig. Wat gezellig. Ja hoor. Wee, yay, party. Kijk dan, het is ook allemaal zo mooi uitgemeten. Het klopt gewoon echt allemaal hoe ze dit hebben gedaan. Kunnen we hier dan naartoe? Ja, kijk, hier komen we in de dungeon van de eerste Zelda met Ganon. Hier kunnen we Ganon verslaan. En dit was het begin van de game met dit mooie patroontje. Ik vind dit zo cool gedaan. Hier kunnen we nog even wat kanonnen schieten. En dat is ook blijkbaar gedaan, want er liggen hier allemaal... ja, doodskoppen van mensen die klaar zijn. Die het niet hebben overleefd. Yo, what up man? What up? Wie ben jij? Dit is Ganon. Oh nee, dit is Ganon. New Hyrule will be mine. Denk ik even niet, vriend. Ik ga je nakken. Maar als Ganon hier loopt, is dit dan het kasteel van Ganon? Oeh, ja. Kijk hoe duister dit is. Dit is duidelijk het kasteel van Ganon, jongens. Het is zo donker hier. En hier staan hier allemaal van die gouden bijlen. Ja, hier moet je oppassen, jongens. Je moet oppassen dat je niet in de bijlen valt, hoor. Ganon heeft natuurlijk allemaal vallen gezet voor ons. Oeh. Dit is de puzzelkamer, jongens. En als we de puzzel hebben opgelost, dan gaat het gordijn erachter open. En dan verschijnt er een nieuwe baas. We moeten deze denk ik aansteken. Nee, ik wil weg, ik wil weg, ik wil dit niet. Ik wil geen boss battles doen, jongens. Ik wil even naar de zolder. Oh, dit is de troonkamer van Ganon en hier staan al zijn volgelingen. Hoe heb jij al deze items, vriend? Hoe heb jij deze steenbok dingen? Wat? Ik ben zo jaloers. Zullen we gewoon op de troon van Ganon gaan zitten? Yo, Ganon. Ik zit hier op jouw troon. Ik heb jouw troon geclaimd, jongens. Niks aan de hand. En jij wil zogenaamd over Hyrule gaan heersen? Nee, vriend. Nu zijn all your subjects mine. Val Ganon aan. Let's go. Ik zit helemaal in mijn roleplaying element of zo, jongens. Ja, dit is de gevangenis in Ganon's kasteel. Gelukkig zit er niemand in, jongens. Het is geen goede Ganon. Hij heeft niemand gevangen genomen. En dan, de laatste kamer. Ja, ik ga hier niet in. Ik ga hier niet in. Want ik denk dat als ik hier inga, dat opeens dit hek dicht gaat. En dat ik opeens de Sjaak ben. Dus nee, ik ga dat goud niet pakken. Ik trap niet in jouw val, Ganon. Ik ga weer lekker naar buiten. Mazzel. Ah, Ganon. Wegwezen. Nou, ik heb toch zijn troon al veroverd, dus het maakt toch niet meer uit. En we zijn weer terug bij het begin, jongens. Man, wat is dit een vet Zelda-eiland. Dit is echt ongelofelijk. Dit is nou echt wat je noemt een thema-eiland. Ik zou deze echt een 9,5 van de 10 geven. Misschien zelfs wel een 10. Laat even weten wat jullie van dit eiland vonden. En wil je mij een ander eiland zien bezoeken? Laat het ook weten in de reacties. Doe een blauw duimpje omhoog. Vergeet niet te abonneren voor meer toffe Nintendo en gaming video's. En wil je mijn live zien gamen, volg me op twitch.tv/Rickachu. Dan zie ik jullie daar of bij de volgende video. Mazzel!